Hoi, ik ben Tom Nassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en over Trump. Gisteren is er het gesprek geweest tussen Poetin en Trump. Dat heeft meer dan 2 uur geduurd. Het gesprek begon later, want zoals altijd, Poetin liet gewoon Trump wachten. Dat doet Poetin altijd om even te laten zien wie het alfamannetje is. Degene die de ander laat wachten, ja, die heeft dus het alfamannetje embleem erop gekregen. En Poetin heeft het spelletje gespeeld. Geen slimme zet was al een begin van het gesprek wat dan niet goed loopt. Dat voelt Trump wel aan. En uiteindelijk dat gesprek is er geweest. Poetin had alleen maar eisen. En wat is er dan uitgekomen? Nou, er is eigenlijk niks uitgekomen. Er is gezegd, wat dan is er dan wel, van ja, we gaan 175 gevangenen uitwisselen. Maar dat was al een regeling, die was er al. Daar heeft Trump niks mee van doen gehad. En er is dan toegezegd door Poetin, we gaan dan stoppen met het aanvallen van de energie-infrastructuur van Oekraïne, als Oekraïne stopt met het aanvallen van onze olie- en gasinstallaties. Nou, daar is Zelensky al mee akkoord gegaan, maar afgelopen nacht is er nog gewoon wel aangevallen. Het maakt namelijk niks uit, want Rusland gaat gewoon door. Het maakt echt, dit is een afspraak van niks. En ik had al van tevoren aangegeven dat ik het de kans van 1% gaf dat er iets uit zou komen. Er is dus niks uitgekomen. Dit is gewoon helemaal waardeloos. Gaat niemand zich aan houden. De vraag is nu, hoe lang gaat Trump onthouden dat hij eigenlijk geschoffeerd is door Poetin? Want Trump na 3 dagen weet hij het simpelweg niet meer. En wat vindt Trump nu belangrijk? Want op een of andere manier vindt hij het wel heel belangrijk dat Iran aangepakt wordt. Amerika heeft de Houthis aangevallen, eigenlijk zonder reden. Want sinds Trump aan de macht is, hebben de Houthis geen aanval uitgevoerd. Dus ja, dan is het ineens van waarom begint Amerika deze escalatie tegen de Houthis? Nou, die Houthis worden gesteund door Iran. En Trump is eigenlijk een offensief tegen Iran begonnen en heeft eigenlijk aangegeven, daar ga ik wat aan doen. De reden is het gistenaar, maar goed, dat speelt in ieder geval wel. Tevens is het zo dat Israël een nieuwe aanval op Gaza heeft gedaan, eigenlijk ook een beetje uit het niets. Het leek mij wel alsof Israël een beetje boos was van alle aandacht gaat naar en Oekraïne en naar Jemen, maar wij zijn er ook nog. Dus ook dat speelt dan. Ja, dan moet Trump op een gegeven moment zijn aandacht gaan verdelen over 3 dingen. Nou, 1 ding is al heel moeilijk voor hem. Maar 3 zaken waar hij aandacht voor moet hebben, dat wordt heel veel. Dus ik ben bang dat Oekraïne niet vooraan het lijstje staat van zaken waar Trump zich mee bezig gaat houden. Dat kan ook gunstig zijn, ik zeg niet dat het allemaal negatief is, als er binnen het militaire apparaat maar mensen zijn die zeggen van wij gaan gewoon door met de steun verlenen. Nou is alleen het feit dat het hoofd, de politieke hoofd van het militaire tak, is een vervent Rusland aanhanger. Dus het is niet handig dat die daar dan zit. Dus ik vind het wel wat lastig. Europa zal echt wel iets moeten doen. Want ik denk dat Amerika het laat afweten. Het lijkt erop dat Trump nu misschien ook wel gaat inzien dat hij die Nobelprijs voor de Vrede op zijn buik kan schrijven. Ja, dan is de aandacht voor hem, voor Oekraïne, simpelweg weg. Dan heeft het gewoon geen interesse meer voor hem. Dat is ook wel weer voor Oekraïne een punt van dan kunnen ze Rusland ook echt aanvallen. Want het is steeds geweest dat vanuit Biden, je mocht dit niet, mocht dat niet, Rusland moest ontzien worden. Dat hoeft nu niet meer. Dus Oekraïne kan nu los. Het enige is dan van je moet even wachten totdat Rusland vanavond, morgen weer een keer een energie-infrastructuurzaak aanvalt in Oekraïne. En dan kunnen ze los. Het is afgelopen nacht ook gebeurd, maar daar kan je nog voor zeggen van maar Zelensky had nog geen akkoord gegeven. Zodra dat akkoord er is, moet er nog een keer wat getekend worden. En het is allemaal bullshit. Het gaat toch niet werken. Dus in die zin, heb maar geen hoop erop dat het beter gaat, want dat gaat niet gebeuren. Poetin denkt nog steeds dat hij deze oorlog kan gaan winnen. En Zelensky is dan wat dat betreft misschien iets realistischer, dat hij zich realiseert dat deze oorlog militair winnen echt wel een
probleem voor ook Oekraïne is. De oorlog is veranderd. Door al die drones in de lucht is het ongelooflijk moeilijk om nog terreinwinst te halen. Want zodra je met je voertuigen in de buurt van de vijand komt, komen al die drones ineens in de lucht en ja, dan worden die voertuigen vernietigd. Dus het is ongelooflijk moeilijk om dus terrein te winnen. Je kan dat alleen maar doen door echt ergens een enorm overwicht te gaan krijgen en er dan door te breken en de vijand te verrassen. Nou, dat is ontzettend moeilijk, want drones, satellieten, het verrassen van de vijand, ik geef het te doen. Maar ja, goed, een overdruk geven op een bepaald punt, ja, daar kan het. En we gezien dat werkt bij die Russen, want die kijken niet zo heel nauw op hun mensen. Dat is voor Oekraïne een stuk lastiger. Die zijn wel voorzichtig met hun mensen. We moeten kijken hoe dat gaat werken. Ondertussen stopt hier mijn verlichting even. Geen idee wat er gebeurt, maar oké. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement? Abonneer je dan op dit kanaal. Druk dan ook op het belletje. Krijg notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.